De strijd om de Hedwiegepolder lijkt zo goed als gestreden, want de mogelijkheden voor de tegenstanders zijn bijna uitgeput. Voor tegenstanders van de ontpoldering van de Hedwige wordt het nu echt een race tegen de klok. Want achter ons is de dijk op sommige plekken al zo goed als afgegraven. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Busstaking zorgt wederom voor ongemak. En een hoek met opgeheven hoofd uitgeschakeld. Goedenavond. Niks lijkt de ontpoldering van de Hedwiegepolder nog in de weg te staan. De Raad van State heeft besloten dat ze hun eerdere besluit over de ontpoldering niet gaan herzien. Iets waar de voormalige eigenaar van de polder, Giri de Kloet, wel om had gevraagd. Volgens hem kan er geen natuur ontstaan in de polder, omdat het Westerscheldewater vervuild is met PFAS. En we gaan naar de Hedwiegepolder, daar staat voor ons Ariana Laforte. Ja, Ariana, hoe heeft Giri de Kloet gereageerd op deze uitspraak? Ja, Giri de Kloet wil zelf niet voor de camera, maar laat via een van zijn advocaten weten dat hij teleurgesteld is. Ja, natuurlijk. Waar komt het nou op neer wat de Raad van State vandaag definitief heeft gezegd? Giri de Kloet, je moet nu niet meer aankomen met het argument van dat vervuilde PFAS-water. Ja, dat had je dan 8 jaar geleden maar moeten doen bij een eerdere rechtszaak. Maar daarvan zegt een advocaat van de Kloet, ja luister, 8 jaar geleden wisten we nog niet zoveel over PFAS. Dus er is wel degelijk sprake van een nieuw argument. En daarom gaan de Kloet en deze advocaat kijken of ze toch niet door kunnen gaan nu naar het Europese Hof. En dat zou een nieuwe stap zijn in een lange reeks. Zo zag de Hedwige er vroeger uit. De ontpoldering speelt al tientallen jaren. Bedoeling is dat er getijdennatuur ontstaat als goedmaker voor de verdiepingen van de Westerschelde, die juist veel natuur hebben beschadigd. Maar land teruggeven aan zee, dat ligt gevoelig. Van actiegroep Red Onze Polders tot Tweede Kamerleden en van de gemeente Hulst tot Belgische grondeigenaar Giri de Kloet. Allemaal probeerden ze de ontpoldering tegen te houden. Giri de Kloet kreeg 21 miljoen euro schadevergoeding toen hij gedwongen uit de polder moest vertrekken. Maar gaf niet op. En ook de gemeente Hulst kan nog in beroep in een zaak die ze aanspande tegen de ontpoldering. Ja, Ariane, een hele reeks aan rechtszaken zijn er al over de polder gevoerd. En we hoorden net, het zijn mogelijk nog niet de laatste. Maar ja goed, tijd lijkt nu wel een van hun grootste vijanden te worden. Ja, Giri de Kloet en ook de gemeente Hulst hebben telkens gezegd, totdat we nou wat meer weten over hoe dat nou zit met die PFAS hier in dit Hedwige-project, leg de graafwerkzaamheden nou stil. Maar ja, dat werd telkens afgewezen. En ondertussen wordt er driftig gegraven. Hè. Als je nou kijkt in het gebied, dan zie je dat de dijk op sommige plekken al zo goed als verdwenen is. En dan lijkt het nog maar een kwestie van enkele weken of misschien zelfs dagen, hè, met springtij, totdat Westerscheldewater hier definitief de Hedwiegepolder instroomt. Dus die eventuele nieuwe juridische stappen, komen die op tijd? Het is zoals gezegd een race tegen de klok. Ariana, dankjewel. Zeeland loopt achter als het gaat om het huisvesten van statushouders. Dat blijkt uit de stand van zaken van het ministerie van Binnenlandse Zaken tot 1 oktober. 12 van de 13 Zeeuwse gemeenten lopen achter op schema. Alleen Terneuzen weet de statushouders op tijd te plaatsen. Vanuit Den Haag krijgen alle provincies een opdracht om een huis te zoeken voor asielzoekers met een verblijfsvergunning. Een jaar geleden liepen de Zeeuwse gemeenten nog 42 statushouders achter als het gaat om huisvesting. Op 1 oktober dit jaar is dat getal opgelopen tot 268, volgens het ministerie van Binnenlandse Zaken. Alleen Limburg doet het nog slechter. De aantallen per gemeente verschillen fors. Zo moeten de grote 4, Terneuzen, Middelburg, Vlissingen en Goes, tussen de 69 en de 106 statushouders huisvesten dit jaar. Kunt u schetsen waar de moeilijkheden zijn als het gaat om huisvesten van statushouders? Dat is natuurlijk de beschikbaarheid van woonruimte. Dus kunnen de corporaties tijdig leveren. Het tweede is ook mensen die statushouders zijn, die hebben ook een proces wat daarvoor loopt. Vroeger was het vluchtelingenwerk en die moesten dan ook tijdig aanleveren. Nou, als dat niet helemaal matcht, ja, heb je een probleem om mensen te huisvesten. Capelle en Noord-Beveland moeten respectievelijk voor 7 en 13 statushouders een huis vinden. Die gemeenten hebben het tot 1 oktober slecht gedaan. Capelle had op dat moment slechts 1 statushouder geplaatst en Noord-Beveland 2. Maar die gemeente laat weten dat zij bovenop de 2 statushouders eerder dit jaar ook nog eens de komende tijd 15 mensen plaatst en dus aan de opdracht gaat voldoen. Terneuzen heeft ook een flinke inhaalslag gemaakt. Van de 106 statushouders hebben er 102 een woning toegewezen gekregen.
Nou, dat heeft te maken natuurlijk de goede samenwerking die we hebben met de instanties waar we het mee samen doen, de corporaties. Op de juiste manier kijken van welke groep mensen kunnen we verwachten. En kunnen we daar bij wijze van spreken in de toewijzing rekening mee houden. Maar het is maar de vraag of Terneuzen in de toekomst ook aan de opdracht kan voldoen. Nee, dat hangt echt ook van het aanbod af. Dat hangt ook af van hoe je op dat moment eigenlijk met de corporatie de afspraak hebt kunnen maken van welke woningen komen vrij en welke kunnen we daar echt inzetten voor de statushouders en de statushouders en welke mate van, van gezinssamenstellingen heb je op dat moment. Nou, dat zal niet elk jaar 1 op 1 matchen. Provincie Zeeland ziet toe op de huisvesting van statushouders. Wanneer het niet snel genoeg gaat, zal de provincie aandringen op een oplossing. Mocht dat niets uithalen, dan kan de provincie zelf de regie overnemen en op kosten van de gemeente de statushouders zelf ergens plaatsen. Weer leggen buschauffeurs het werk neer. Hiermee proberen ze betere arbeidsvoorwaarden af te dwingen, zoals een hoger loon en een lagere werkdruk. Ondanks dat de staking was aangekondigd, waren toch een aantal reizigers verrast. Ik las het vanmorgen in de krant dat ze verwachten dat er bussen uit zouden vallen. Maar ja, goed, ik had gehoopt dat ze die in ieder geval niet in de spits uit zouden laten vallen. Ik snap hun ook wel, maar aan de andere kant, het is nu ook wel de zoveelste keer dat het gebeurt. En voor ons is het natuurlijk ook heel vervelend als je met de bus wil reizen. Op het bord staat nog aangegeven dat de bus rijdt, dus we gaan ervan uit dat die nog op komt dagen. En zij hadden geluk, want uiteindelijk reden er wel een paar bussen. De staking duurt nog tot en met vrijdag. De politie Zeeland wil 2 agenten ontslaan en 3 anderen overplaatsen. De medewerkers van het politieteam Walcheren zouden onzorgvuldig met wapens zijn omgegaan en ander onwenselijk gedrag hebben vertoond. Wat dat precies is, vertelt de politieleiding niet. Medewerkers hadden geklaagd over het gedrag van de collega's. De 5 agenten hebben 6 weken de tijd om bezwaar te maken tegen de beslissing. Het sluizencomplex in Terneuzen krijgt er tijdelijk een nieuwe brug bij. De brug leidt automobilisten en fietsers dwars over de nieuwe sluis. Dat is nodig, zodat de bouwwerkzaamheden aan de zeesluis gewoon door kunnen gaan. Hier moet hij komen. De tijdelijke brug moet 100 meter water overbruggen. Eigenlijk stond hij niet in de bouwtekeningen van de nieuwe sluis, maar nu blijkt hij toch noodzakelijk. Deze tijdelijke brug biedt ons de ruimte om een aantal dingen op andere plaatsen sneller te gaan doen. We kunnen de plek van de middensluis, die we dan verlaten, gaan opruimen. Dat moet gesloopt worden. We kunnen de bruggen over de binnenhoofd en over buitenhoofd gaan testen, zonder dat er allerlei verkeer overheen moet. Hoe hij eruit komt te zien is nog niet bekend, maar het gaat om een modulaire brug. Eentje die dus uit verschillende stukken is opgebouwd en als een soort puzzel in elkaar wordt gezet. Omdat de nieuwe sluis hoger ligt dan de andere sluizen op het complex, betekent het wel dat de brug wat steiler wordt. De Westsluis die hier vlakbij ligt op 6 meter boven NAP. De kolkrand waar we nu op staan ligt op 7,5 plus NAP. Dus we gaan een klein beetje omhoog en daarna ook weer een klein beetje naar beneden richting de Oostsluis. Dat is wel, ja, het is een kleine helling, maar het is zeker te doen. De eerste palen voor de tijdelijke brug staan er al. Toch moeten we nog even wachten voordat hij er daadwerkelijk ligt. We moeten nog 1 ding doen voordat de brug erin kan gaan. We moeten namelijk eerst de deuren en het brug voor het buitenhoofd laten passeren. En daarna kan pas de brug geïnstalleerd worden. En dat is begin 23 dat we daarmee aan de slag gaan. Over eventuele extra kosten die met de aanleg van de tijdelijke brug zijn gemoeid, doet de nieuwe sluis geen uitspraken. Het was de wedstrijd van het jaar voor Hoek, met ook bijna een gedroomde uitkomst. Want lange tijd leek het erop dat Hoek zou stunten tegen eredivisieploeg Heerenveen. Maar in de verlenging viel alles toch nog in duigen en werd Hoek alsnog uitgeschakeld. Wat een goal van Steve Schoutwijk. Hij was ineens weg. Kapt hem direct de tegenstander uit en schiet hem met rechts in de lange hoek. Binnenkant paal vloog die bal binnen. En wat een verrassing hebben we daar. Hoek voor een van de eerste keren op de helft van Heerenveen. En komt er na 5 minuten en 30 seconden spelen op een 1-0 voorsprong. Doelpunt Steve Schoutwijk. Lange tijd leek het erop dat Hoek ging stunten tegen de profs van Heerenveen. Maar in de tweede helft kwam Heerenveen nog langs zij, maar Hoek dwong wel een verlenging af. In die verlenging werd er nog 2 keer gescoord door de Friezen en werd de eindstand 2-4. Heerenveen door naar de volgende ronde, maar na afloop overheerste er vooral trots bij Hoek. We hebben historie geschreven en ik zelf ook. Goaltje gemaakt, penalty versierd. En ja, mooi potje tegen Heerenveen. Hoe denk je dat je over 10 jaar op deze wedstrijd gaat terugkijken? Ik denk heel veel met trots en met een mooi eergevoel. Dat ik dat dan later aan mijn zoon ook kan laten zien wat papa heeft gedaan. En ja, dat is schitterend, man. Hier kan ik nog eeuwig van genieten.
Ja, en na afloop van het duel werd het rondom het sportpark een hoek nog onrustig. Politie moest met pepperspray en wapenstokken de verschillende supportersgroepen op afstand houden. Niemand raakte daarbij gewond en ook niemand werd daarbij aangehouden. Over het weer van vandaag kunnen we kort zijn. Zonnig met wel mooie foto's als gevolg. Vanavond en vannacht neemt de bewolking toe met morgenochtend kans op regen. In de middag meer opklaringen, maar nog steeds kans op een paar buitjes. En dat alles bij maximaal 19 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. En voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd nog terecht op onze site en in de app. En daar vindt u onder andere dit bericht over de Amerikaanse zeearend die zich al enige tijd ophoudt in Zeeland. En over het hoe en waarom leest u dus allemaal in dat bericht. Voor nu nog een fijne avond.